In de tuin van familie De Vries onder de Ralediek in Oortjerk is sneur naar alle gedachten een wolf sjoen. We zitten hier te eten met de band. En zo zullen we hier een grote hoen langs rennen, dachten we. Dus ik zei in de band, hey, dat kon wel een wolf wezen. En zo ren ik naar buiten en zo strunt er even van 10 maar. In dat kwartiertskoffie kon ik net helemaal beoordelen dat het nou echt een wolf wezen. Maar het ligt er wel heel wat op. En de huisbeveiligingscamera, die hebben de beelden even op beroemd zien. Na het sjen van de wolf is Erik De Vries vottendaliks naar buiten gaan. Ik wil even bij de kaninen zien dat er daar net heen gaan. We gaan rooien achter hem tagen en daar zit dus kaninen. Ik denk dat er daar maar net heen gaat. En zo strunt er hier achterom van 10 maar. Ik denk, nou, die is voort. Hoe wilt de wolf gauw weer verdwoen, onderneemt de familie verdere stappen. We hebben een berichtje in de app die dat hij in zijn hoen kwijt weer. Of een wolf. En nou, zo kun je iedereen er een beetje op attent maken wat er gaande is. Er zijn een aantal die dadelijk voort zijn van dat kon wel een wolf wezen. En dat vermoeden hier wij ook wel. Dus dan komen er wel meer beelden van camera's of ringdeurbels komen er even in de app. En zo kunnen we hem volgen tot oude Meertwij. En het lijkt dat er daar richting Wiens gaan. Om Jelwij in midjes hinnen waart de wolf op een steiger sjoen in de buurt van Waanswerd. De familie in Oortjerk is in elk geval net benauwd dat de wolf nog eens op visite komt. Ik denk dat het nog wel klaar is. Ik ben vrij nuchter. Dus hij had hier even weg. Hij had even zien dat hij wat de hel in is. En ik denk dat er op een vlucht weer. En dat is hem lukt. Hij is uitnaaid. Die zwarte kat die had hem even verteld waar er heen om had en dat er in net weg moet komen.